Nou, master Sjen. Is dit een pracht? Hé? Waar beginnen we? Het hinder. Prachtig mooie zwarte vacht. En die verheven treed, hè? Dat opheljen. En een prachtige grutske kop. En, holle. Ho, een hinder had een holle. Ja. Grutsk en vriendelijk. En je de sjees. Met chillen van wel oordelmeter heeg en met vietje speken. Handgemaakt. Komt geen machine om te passen. En zo hier is. Boer en boerinnen. 19e eeuw. 1830. 1870. En prachtig in de kleren zelfs. Net in smarrig overal of mijn vieze strontlezen zo. Nee, in een pronk, hè. Zoals naar die schitterende knopen. En die chatelainen. En hier, die prachtige rok en die kousen. Jongen, en dat aparte ding had ze op de holle. En ze had ik zijn apart ding op de holle. Als er één ding is dat boetelanders haar in de 19e eeuw de egener uitzegen, dan is het wel het Frieske gouden Jerryzer. Een Engelse dame schreef in een brief naar huis hoe de ruiten van haar hotelkamer te haar verbustering schoonmaken waren toch een tjeestfaam met een gouden helm op een holle. We zeggen vaak dat de gouden Jerryzers typisch Fries binnen. Maar dat ben ze oorspronkelijk helemaal net. In jeddertien droegen ook de rikeleur van Orelandstreken Jerryzers. In uw provincie waren ze in de 19e eeuw een statussymbool van rieke boerenvrouwen. Zo groeide het Jerryzer, dat in eerste een Lieds gebruiksartikel weer, uit tot de compleet gouden helm van die faam die te ruten wosk. Ja, die boeren die beleef je gouden tijden. Ont 88. Dan gaat het helemaal mis. Maar daar hebben deze meisjes van de 19e eeuw, die hadden er geen weet van. Die verdienen je grauw geld. Een boer, dat is een miljonair van zijn tijd. Dat is een man die het in heeg oortje stiert, die het in een kapitale pleets vindt. Die het bulten arbeiders aan het werk had en zelfs niet hoe ze het waren als wat geld tellen. En wat doe je als je geld hebt? Dan word je pronkje met je rijkdom. Dan word je schelleten dat je exen in binnen. Dus die boeren die keep je van alles. Die keep je hinders, sjezen, prachtige kleren. En die zetten de vrouwen gouden jerry's op een holle. Maar het zijn wel boeren nou. En die gaan echt net alle weken te shoppen. Die weten werkelijk niet wat de nijste mode is. Want die jerry's, dat is eens niet nice. Ouderwetse meuk. In de steden, overal in het loon, als je die dingen nou hier. Wat zeg ik? Al eeuwen. Het Jerryzer record zou om 1600 hinnen overal in Nederland in de mode, onder de wat riekere lagen van de bevolking. Eerst is het net meer als een lietsijzeren boegeltje dat een moedse mooi op een holle vastzetten werken. Na 1600 groeit het uit een deftig sieraad. En daarna wordt het van koper, zilver of goud maken. En hoe gaat dat met mode? De orenlagen van de bevolking nemen de trends oer van de elite. Krijgt zat wij uit Sint-Wurg graag klaaien naar het voorbeeld van bekende artiesten. Het Jerryzer wordt later dus ook droegen terug tjenst van. En wordt een vast onderdeel van de plattelandskleer. Bij geldgebrek is het Jerryzer verkeerpje. En zo wordt bij gelijks onweesfamkes een Jerryzer als bruidschat miljoen. Niet alleen als sieraad, maar ook als een spaarpot van mindere tijden. Mindere tijden? Daar was het nog net waar. Die boeren die douchen. Ze vieren feest. Ze gaan willen. En er wordt op die feestjes, er wordt wat skonken, er wordt wat dronken, er wordt wat hommelen. En er wordt ik flink lachen. Maar vooral wordt er nog een wat jongen. Van waar had de mooiste kleren? En waar had de beste hinders? En waar had de dikste beurs? En hokkervrouw had de grootste jerry's?
Wat zullen er allemaal prachtig uit. Pronkjes binnen het, hè. Ja, ik de molie, hè. Die prachtige wazen, die knibbelwazen. En die gespen op het squon. Och, och, och. En die zietsulvers. Prachtige jerry's, hè. Ze alle gaan jerry's erop, alle gaan jerry's. En hier, Ian, die had een gouden jerry's er, hier. Een gouden jerry's. Dat ziet er schitterend uit. Waar is mijn vrouw, Belinda? Die moet nog groter haar. Waar is mijn vrouw? Kom hier. In een 19e eeuw wordt het jerryzer, vooral in Friesland, een statussymbool van boerin. Het groeit in vorm van een smelle boegel aan een helm die het helemaal om een holle zit. Dit had te maken met de rijkdom in de landbouw. Vooral tussen 1840 en 1880. In die tijd gaat het goed met de boeren. Ze verdienen grauw yield. De rijke boerin pronkje met de mooiste en vooral de grootste jerryzers. Mensen van buiten de provincie weten net wat ze zeggen. Een Italiaanse schroever meent dat in Ljouwert zelfs een heel leger van vrouwen met helmen op hem aankomt. Hij zei dat het verblinden rekkert door het geblikker van al dat goud op stritten. Maar stadig gewoon klaaien de boeren in Friesland correct als de gewone burgers. En aan het eind van de 19e eeuw lezen ze de jerryzers omkant. Volbloeide jerryzers een Fries symbool. Schotsploegen dragen nog heel iets aan ding. En ook de beide koninginnen, Wilhelmina en Juliana, krijgen een jerryzer aanbeen bij haar bezitters aan Ljouwert. Prachtig, allemaal. Maar echt typisch Friesk? Nou, nee dus. Kan het schelen, hè? Ziet het er mooi uit, of nee? In 1870 wordt in Ljouwert een grote historische tentoonstelling houden. En in het Fries Museum wordt een complete hinderloper-stijlkamer inrichten. Hielpen had de naam van typisch Oud-Fries stadje met een eigen taal en eigen cultuur. Museumbezoekers kunnen er een prachtige kamer in. Met poppen in Hielper kleen. Mooie meubels, blinkend servies en tegeltjes. De meesten vinden het prachtig. En och, zo typisch Friesk. Maar in werkelijkheid staan ze te zien naar Delftse tegeltjes en Chinees porselein. Ja, beter goed gejat dan slecht bedacht. Ja, maar er is geen Chinees die hem de drok om bakken uit, hè. Maar het jou vol aan hoe belangrijk het voor de meesten is om dingen te zien die nou typisch binnen van haar eigen cultuur. Typisch Friesk. Ja. Nou, dat Jerry ze dat weer dus net. En Hindes en Kei has ik overal. Ja. Wat is nou eens typisch Friesk? Typisch Friesk. De meesten in de 19e eeuw beginnen massaal dingen te samelen. Waarvan zij denken dat die typisch Fries binnen. Geboorteleppels, meubels, ierdewerk, zilveren servies, enzovoort hinnen, enzovoort hinnen. Vaak wordt dit letter schonken aan musea. Zo had het Fries Museum Sint-Wurg een van de rijkste collecties van dit woord. Ook jerryzers ben er nou te zien. In musea, maar ook op feesten. Dat vrouwen omrennen in oude klederdracht. Ja, ze hebben dus nog heel wat te tanken aan die oude boeren, hè. Jerryzers, klederdracht, sjezen, oude pleetsen, ark en attributen. Als die sjen wordt, hè, dan mag je even hingen bloeien, want die komen aanstaan bod. Oh.
in dit zwier. Maar ja, je wordt toch tonen dat je een kerel bent, hè? Een gentleman. Want je kent een vrouw vanzelf net alle dagen met jou letten. En een vrouw, dat in je worden hield bezinnen. Zij verzinnen te dien komen. Ja, nou tinks bij een boerin niet voor een dadelijk zo'n moderne carrièrevrouw. Maar in de 19e eeuw is zij het die het voor een groot pad voor het inkomen zorgt. En wat voor een inkomen. En dat doet ze... Je mooi molken. En van die molken maakt ze boeter. En dat verkeert het best. Gouden boeterbergen. Klinkt dan en daar waar je 4 in het roen, bettere boeteren de Frieske. Ha, die ga je ook nog nooit voelen. Ja, die Frieske boerin, die binnen aardig wist van haarzelf. Zou om 1850, 1870 in. De zoesters ze kennen, ze binnen super wat arrowies, wat arrogant, wat uit de hichte. Heegmoed, dat is het wat. En we weten hoe het er maar rent. Hoogmoed komt voor de val. Dat spreekwoord is goed van toepassing op het Frieske goud. Het Frieske goud, dat is boeter. Al van de middeleeuwen af weer boeter een bekend Fries product dat naar het boeterland verkocht wordt. Jelve de 19e eeuw werd er saffele boeter voor sokke beste prijzen verkocht, dat de Frieske boeren er grauw jild over tjen. Maar die vette weesten maken de boeren ek lui. En ze zeggen net in dat ze bij de tijd blijven moesten om de strijd met het boeterland aan te kennen. Daar wien nou echte zuivelfabrieken in bedrijf en Safir wie het in Friesland nou net. Vlug waren hier ek melkfabrieken bouwen. En zo konden de Friese boeren haar producten weer verder exporteren. Nou, nog altijd worden de meeste producten van Friese molken verkocht aan het boeterland. Ja, zij juist het zijn voor niet meer. Je nou gaat allemaal naar de zuivelfabriek daar, om daar cheese, boter en melkpoeier van te maken. Maar in de tijd voor de zuivelfabrieken, dat doet de boerinnen dat. Zo, de boeren die melken de kei, ik bedoel de arbeiders die melken de kei, en die sjouwen de melken hierheen, naar de malkenkelder. Het domme werk dus. Want hier in de malkenkelder, hier is het domein van de vrouw. En die zet al haar kennis en vakmanschap in om er de beste, wat zeg ik, vakmanschap? Vakvrouwschap in. Om er de beste boeter van te maken. Tja. Dus ik heb die remmen. Zo van de molken. Hè? En die remmen, die gaat dan naar de Tjeneta. Naar de karnton. En daar wordt er boter van maken. En wat er oerbloedt, dat is het rege molken. Dat is de afgeroomde melk. Dat kan je gewoon drinken. Ja. Lekker, hè? Toen Friesland in 1813 een onderdeel wie van het Koninkrijk der Nederlanden, wie het uitgroeit tot een landbouwprovincie aan de randen van het land. Molken, boter en cheese binnen de belangrijkste producten. Krijgt als vee en graan. Orenindustrie blijft daarbij achter. In die tijd ben er nog geen zuivelfabrieken. Als de boer zijn kei molken had, brengt er het naar de boerinnen toe. Die had op een plaats haar eigen boter- en cheesemakerijke. De molken wordt sjennen en in eigen ton verwerken tot cheese of boter, inpakt en verkocht. Vanuit Haas varen skippen met boter streekrucht naar Londen toe.
De Engelsen binnen zo wies met de Frieske boeter en keep je er zo volle van dat Friesland een schoft lang de tuin van Londen neemt wordt. De boeren leveren graag aan de Londenaren die daar flink voor betalen. Later, als het minder wordt, praten de boeren maar wat graag over deze champagne hier. De tjenne, de karnton. Zie, als nou die remmen tjennest, dat is heel vaak zeg maar die stamper op een del gaan en heel lang, dan krijg je op lijst dit. Zie, alle van die vetbaltjes. Nou, die hellen we eruit en die lezen we apart. Zo. Saskia is dan het vet van de molken. En dat is de basis van boter. En wat roerbloed, het is de tjenne molken, de gekarnde melk. Karnemelk, soepen. Megere soepen, vette boter, gouden handel. Tenminste, als je het goed aanpakken. Nou, dat docht die boerinnen ik wel. Maar ja, die heegmoed, hè. Zie, als het zo lang, zo goed gaat. Als je ook zo lang, zo volle vertjeien, dan wil je zelf wel wat makkelijker. Dan wil je misschien wel wat luier. Dan wil je wat minder streng voor jezelf. Dan zul je op lijst de dingen wat... zo. En dan wordt het minder vanzelf. Minder wordt het. De export begint te jekken. En er wordt minder en minder verkocht. De Engelsen beginnen te klaaien over de kwaliteit van de boter. Gelijk hazen, want gewoon boeren maak je er een potje van. Ze mengen haar beste boter met de minder goede boter. Om ze toch een hege prijs te vangen. Maar belangrijker is eens dat de Friesen net in de gaten hebben dat ze ouderwets worden. In landen om ons heen wordt al druk werken om een volle, modernere productie te wezen. In Denemarken bijgelijks staan al lietse zuivelfabriekjes, waar ze volle beter de kwaliteit in de gaten houden kunnen. En boven dat, goed keperwerkje. En ook in Oreland wordt volle wetenschappelijker met de zuivel omgaan. De temperatuur wordt bijgelijks in de gaten houden met een thermometer. Maar in Friesland steekt de boerinnen nog haar eigen hoorn in de molken om te filmen. Dat is best genoeg, vindt ze. Zo weten de boeteloze boeren stadig aan de Frieske boter te verdruwen van de merk. Pas later, als de Frieske landbouw in een grote crisis zit, krijgen de boeren in de gaten dat zij ex-zuivelfabrieken bouwen moeten. In een soort warpen verenig je de boeren haar en betellen ze machinaal een fabriek dat ze haar molken tenui verwerken laten. Ze krijgen een heel soort plakken haar eigen melkfabriek. In 1889 richtte de Friese Maatschappij voor Landbouw een echte zuivelskwallen op. In Balzert. Je kan fabriekspersoneel en boeren nieuwe dingen leren over hoe je de beste boter en cheese maatje maakt. Een paar jaar later, in 1896, staan er al zo'n 80 zuivelfabrieken in Friesland. Zo klautert de Friese landbouw weer op uit de crisis. Tja, dit zware werk, dat hoeft de boerinnen dan net meer te doen. Als ik die vetklompen, als ik die goed kneed je, en ik druk de laatste balken eruit, nou, dan begint het al aardig op boete te lieken. Ja, het is even werk voor de boerinnen en best voor zwier. Alle dagen sjijden en kneedje. Maar de komst van de zuivelfabrieken wordt ze verlost van haar taken. Maar ik van haar positie als vakvrouw. En als jildmaker van het bedrijf. En dat vindt ze echt voor spietig voor zichzelf.
Later, in de 20e eeuw, moeten de fabrieken heel iets groter worden om de concurrentie met de andere landen aan te kennen. Zo groeien de fabrieken, maar neemt haar aantal vlug weer af. In steeds van alle Galietse fabriekjes in een heel soort plakken, staan er nou nog maar een paar grutten in uw provincie. Trouwens, van alle Friese koolmalken wordt net eens 1% broekt om boter te maken. Het meeste gaat op aan drinkmalken, cheese en toetjes. En malkenpoeier. Dat zin het als groenstof voor een heel soort orenproduct. En zo is molken nog altijd een van de belangrijkste Friese exportproducten. Maar de status van de boerinnen, die te kooi wie het uit succes van het Friese goud, die is ze kwijt. Maar ja, als je zelf de minste rommel voor de beste prijs verkeerd willen, als je nieuwe ontwikkelingen zien horen, en als je niet zien willen dat de concurrentie volle verder is, dan ga je door jezelf aan op. Dan ga je zelfs boeter op, hè?